Boa tarde e bom bini na minister de Assuntos Social e Labor, gezaghebber de Bonaire, senhor Edison Reina, membro de prensa e turco que seguimos via rádio, televisão e mídia social. Boa tarde, meu nome é Otselina Winkler e bom bini na conferência de prensa tocante de gabinete, reação de gabinete holandês sobre o rapport Cadena de Passado. Primeiramente, minister Karin van Gennep lohiba palavra, seguintemente, gezaghebber de Bonaire, senhor Edison Reina lo dirige su mes na bosso. Depois, lo dio sessão com a minha prensa para se pergunta. Pero na primeiro momento, me quedo na oportunidade na minister van Gennep. Dank u wel. Fijn dat u er nog bent. Het is best een lange ochtend geweest. Maar ik vond het ook een hele bijzondere ochtend. We hebben vanuit Den Haag kunnen volgen wat de minister-president heeft gezegd. En ik ben heel erg blij dat ik hier vanochtend bij u mocht zijn. Met de gezaghebber, met de gedeputeerde, met een heleboel Bonaireanen die op een of andere manier betrokken zijn bij de discussie over het slavernijverleden. We hebben na de bijeenkomst en met die prachtige culturele dans- en zanggroep hebben we nog een lang gesprek gevoerd om de dialoog voort te zetten. Want dit is echt een komma, dit is geen punt. Dit betekent dat we het gesprek verder gaan. En waarom is het zo belangrijk? Ik denk dat het heel belangrijk is om het verleden te erkennen. En het verleden ook te beschrijven, ook op papier, niet alleen maar in gezang en in mondelinge verhalen, maar het verleden te erkennen, te herkennen, te weten wat je verleden is, zodat we samen verder kunnen gaan. Op een gelijkwaardige basis, zodat we ook echt samen die samenleving kunnen bouwen. Niet alleen op basis van gelijkwaardigheid, maar echt een samenleving waar mensen zich thuis voelen. Dat geldt in Bonaire, op Bonaire, dat geldt voor het Europees gedeelte van Nederland, dat geldt echt voor alle eilanden, om te zorgen dat we met elkaar die toekomst kunnen bouwen. En daar was vanochtend een hele grote en belangrijke stap in. En ik vond het heel eervol en ook heel fijn dat ik dit met jullie vanochtend mocht doen. En dat ik hier namens de Nederlandse regering aanwezig mocht zijn om excuses aan te bieden voor het slavernijverleden. Dank u wel, minister. Wil u de passen palavra para gezaghebber? Dank je, Atselin. Boa tarde, Natur. Ave, un dia hope importante. Ave nós sabemos junto na magazina de Rei. Caminda história waros que bi. Ave dia que o governo holandês via de dan premier, primeiro via de uitzending via de Holanda na Bonaire nos pode seguir desculpa com a bem de parte do governo holandês. A parte desse aí, nós temos visita a maneira bastante de minister van Gennep, que personalmente também no nome do gabinete holandês atrese e desculpa aí, e nós temos speech tang meinta, e também de parte do governo de Bonaire, por tomar parte desse aí, caminha me informar, e também trazer adiante, que para nós está importante, segundo para a pessoa que está fora do grupo de diálogo, que não somente desculpa da conta, pero para Bonaireano da conta mais, aún também para tá perdonar a Holanda e não que seguir para adiante. E tem quadro aí, e para a pessoa tá vendo assim agora aqui com diferentes grupos na instância e grêmio na nossa comunidade para continuar maneira ministro presidente mesmo visa que aqui nós vamos de coma, não de ponto, mas aqui na nota para nós vamos seguir, assim nós podemos sair vamos para o futuro e história que nós temos, página escura de nossa história, assim nós podemos seguir adiante junto do reino aqui. Eu agradeço ministro a escola tome tempo e assim vim Bonaire e na nome do governo holandês trazer desculpa e pedir agradecer também da parte de nossa comunidade, o ministro presidente para seu speech que a ressonar hobby bom se conosco como ainda Samira, de maneira que ela papia e maneira ela ribe, da maneira que nós também na maneira que assim nós que ela assim de seu coração e de quadro aí nós representantes do povo lo sigue elaborar maneira visa, assim nós também por sacar nossa informação também back e riba de nach
assim nós conseguimos adelante depois está com nós a seguir. Então mira, no futuro, com o reino, nós estamos para estar junto com o outro e depois de estar quase ave, há outra maneira que nós vamos mirar outro e atender com o outro. Pero, sabe que promessa, o caminho está largo e nós dispostos, temos vontade, como boneiro, para estar junto, no reino para chegar na final. Dank u, gezaghebber. Agora que nós chegamos na turno, caminho prensa, por fazer pergunta. Tem pergunta de sala? Então, rond, não tem pergunta? Não, não tem pergunta. Quizás, gezaghebber, tem mensagem para o pueblo? Não, já, mas, sim. Wanneer we visa, nós estamos em diferentes grupos que a contribuir com um ponto de vista de nossa comunidade na caso de situação de passado de esclavitud aqui. Agora que tudo está em nós seguir continuar, nós vamos diálogo, nós vamos mais conversação com nossa comunidade e o resultado, nós representantes do povo, lobby com ponto de vista que eu vou apresentar na Den Haag, assim na Saibira está bij anos também de celebração de 160 anos de esclavitud, passado de esclavitud, e nós isso na Ucrânia, que nós lo podemos melhor futuro e para nós tour e também para estar também depois volante de reino distinto que nós também tem. Holandês, ik wil graag meegeven dat wij als Bonaire nu uitkijken naar het vervolg. Onze volksvertegenwoordigers die zullen dan voorzien worden van informatie, die dialooggroepen en andere gesprekken die gevoerd gaan worden in onze gemeenschap. En daar zullen we op terugkomen met een standpunt aan het kabinet, aan Den Haag, om hier verder stappen te zetten naar een vernieuwde relatie in het Koninkrijk. En dat we dan een betere toekomst van allen in onze toekomst Nederlander kunnen hebben. Minister van Gennep, mag ik u het woord geven? Ja. Heel graag. Daar kijken we enorm naar uit, naar die reactie. Ik denk dat er al een aantal zaken zijn, zonder overal op vooruit te lopen, die belangrijk zijn om hier vandaag ook te zien. Als we het hebben over die geschiedenis die vaak heel oraal is, dan willen we die natuurlijk graag goed opschrijven. Dan hebben we het over een namenmonument. Maar ook wat ik vandaag een heleboel keer hoorde is hoe weinig er eigenlijk in de geschiedenisboekjes staat en hoe weinig er op school over gesproken wordt. Ook mijn eigen geschiedenislessen op mijn lagere en middelbare school, inmiddels best lang geleden, spraken hier nauwelijks over. En als het erover ging, dan ging het over de winstgevendheid van de VOC. En ik denk dat het heel belangrijk is dat we ook dat gaan veranderen. Dat we ook dat bij onze jeugd echt op een hele andere manier gaan laten landen. En dan gaat het zowel met het beschrijven van de geschiedenis als de geschiedenis zien, niet alleen door de ogen van de Hollandse Nederlander, maar juist ook door de ogen van de mensen op Bonaire. Dank u wel, minister. Ora está clausura e parte de conferência de prensa. Dank u e ter outra oportunidade.